Kijk in de spiegel, ja, dat is mijn wens. En je ziet, je bent het mooiste mens. We gaan een Little Wonder spiegel ophangen in deze klas bij meester Ward. Wel. Roepel, roepel. Hi, sweeties. Hi, meester Ward. Hi. Hi. Zijn jullie stil? Is het zo'n lieve klas? Ja, nu wel. Vandaag gaat het hartstikke goed. En jullie lezen het boek van meester Kees, De Rekenrap. 36 plus 8 is 42. Nee, dat is 44. Ja, nou als je later bij de H&M gaat shoppen en er hangt een rek met 30% korting, dan is het wel handig als je weet wat je dan moet betalen. Ja, je weet zelf. Dit is een spiegel. Ja. Knap hoor. Ja, nou, dit is een spiegel. En misschien, wie heeft gezien dat ik heb meegedaan aan Holland Got Talent? Ja, en daar zong ik natuurlijk een liedje over dat je in de spiegel kijkt en dat je dan eigenlijk moet denken. En hoe leuk is het als je elke dag de klas binnenkomt en even naar jezelf in de spiegel kunt kijken en denkt, migado. Ik heb echt een extreme bad hair day. Ik heb wallen waar je op kunt lopen. Maar ik ben wel een mooi mens. Want het gaat namelijk eigenlijk niet om hoe je eruit ziet. Of waar je vandaan komt. Of dat je misschien bijzonder of anders bent dan de rest. Het gaat erom dat je naar de binnenkant kijkt. Hè? Want de een is heel goed in rekenen. De ander is heel goed in rappen. Wat we gaan doen is zometeen met een stift jullie namen langs de rand van deze spiegel plakken. Gaat het, sweetie? Ja, je moet wel je onderbroekje droog houden hoor, want het is nog geen zo slaan. Ja, nee, nou ik zal je vertellen, ik ga er even bij. Ik heb dat een keer gehad, toen moest ik zo lachen. En ik moest eigenlijk ook stiekem al een beetje naar de wc en toen heb ik mijn broek gehad. Ja, maar zo erg dat toen ik opstond, dat mijn broek helemaal zo... Ja, en dat was gewoon op school. Oh. Ja, werd ik nog meer gepest. Oké, wat we dus gaan doen, we schrijven allemaal een naam op de rand van de spiegel en dan hangen we hem of we zetten hem daar bij je, als je de klas binnenkomt. En ja, als je er natuurlijk in kijkt en je ziet alle namen er omheen staan, dan vinden jullie, hebben dus respect voor elkaar. Jullie accepteren elkaar gewoon om wie je bent en niet om wat je bent. Want iedereen zei tegen mij altijd wat ik was. Bijvoorbeeld, jij bent dik, of jij bent lelijk, of jij bent homo. Maar dat zegt natuurlijk helemaal niks, want stel je voor dat ik wel heel dik zou zijn. Nou en, kan nog steeds wel heel leuk zijn. Toch? Ja. En dat eigenlijk, als je je naam erop schrijft, dan maken we wel een deal met elkaar. Dat we elkaar leuk vinden om wie we zijn. Ja, dat is hartstikke goed. Hey sweetie, ik zie hier dus de kasten al staan en de verf. Dus je mag ook nog zelf een kleurtje uitkiezen. Je mag hem erop schilderen zo. Ik gooi even snel een aantal kleuren erin. Is dat een plan? Ik breng die overal geluk. Ik breng een stekkie van de fuck. Ik breng een stekkie van de fuck. Van de fuck, fuck, fuck. Ja. Toch een leuk liedje, hè? Ja. Dus onder het motto, hoe groeit een plant? Denk aan de fuchsia. Hartstikke goed. Meester Bart. Yes. Alles staat klaar. Are you so far? Yes, I am. Ready. All right. Bla bla, laat ze maar. Gewoon allemaal. Bla bla, hoelala.
te leven natuurlijk, ja. Dus nou, hartstikke goed. Hey, we gaan ermee, wat is er? €10 Nee hoor. Ja, natuurlijk mag dat. En dan moet je dat in, precies in het goede gaatje stoppen. Ja, dat kan jij, hè? Ja, dat weet ik. Oké. Nou, daar komt hij, jongens. Kijk eens. Nou, hartstikke mooi. Om het hoekje. Meester Bart, hartstikke bedankt. Dankjewel. Nou, kom hier.